Goedenavond, dames en heren. Zaterdag 29 augustus. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een woning aan de Vinkenbroekse straat in Sint-Jansteen is in de nacht van vrijdag op zaterdag overvallen. Rond 5:45 ochtends ontving de politie de melding. Er is nog niets bekend over de toedracht, eventuele buit en ook niet of er wapens zijn gebruikt. De politie vraagt mensen die iets verdachts hebben gezien in de omgeving van de Vinkenbroekse straat om zich te melden. DDoS-aanvallen zullen in de toekomst vaker voorkomen. Dat verwacht Jan Warnier van een IT-bedrijf in Terneuzen. Delta kreeg gisteren met zo'n aanval te maken, waardoor in grote delen van Zeeland urenlang internet, interactieve televisie en telefonie plat lag. Ik denk dat het eind daar nog niet van in zicht is. Je ziet gewoon steeds meer terreur. Ook dat er allerlei slimme mail verstuurd wordt om je software en je data te gijzelen. Je ziet ook dit soort DDoS-aanvallen waardoor de systemen platgelegd worden. Mensen niet meer kunnen werken in zo'n bedrijf. En dat het gewoon heel veel geld gaat kosten. En het kost ook veel geld om zo'n aanval, waarbij een netwerk omvalt omdat het bergen data moet verwerken, te voorkomen. Kijk, 100% timmer je het nooit dicht. En waar je ook een beetje naar moet kijken. Alles is mogelijk, maar dat kost ook heel veel geld. En als je zegt, we gaan 2 miljoen investeren om dat te voorkomen. Ja, en je zegt tegen de consument en de zakelijke klant, die abonnement gaat met 4 tientjes omhoog. Ja, dan denken ze ook allemaal van, dat gaat er niet goed. En dan ben je klanten kwijt. Warnier heeft dan ook nog een tip voor consumenten en kleine ondernemers. Zorg in ieder geval dat je zoveel mogelijk up-to-date bent. Of neem je diensten af uit de grote datacenter, waar de dubbele verbindingen en dergelijke goed geregeld zijn. Daar betaal je dan wel iets meer voor misschien, maar je kan wel door blijven werken. Ja, te hak voor woorden. Op een gegeven moment vraag je af, waar eindigt het? Hè? Maar dat zie je, er zitten toch slechteriken tussen. Mag misschien maar niet zeggen, maar het is wel waar. Die jongeren, zullen jongeren zijn, die gaan toch andere dingen doen. Die zijn natuurlijk beperkt in hun doen en laten. Begin deze maand ging het 2 keer mis bij de openbare zwembaden hier op Tholen. Eerst bij die van Sint Maartensdijk en later hier bij de Spetter, Tholenstad. Nachtzwemmers, jongeren die illegaal binnendrongen en de boel op stelte zetten. Hier liet zelfs één er een drol achter in een kleedhokje. De nachtzwemmers van de Spetter zijn vastgelegd op camera, maar niet gepakt. De jongeren die inbraken in het zwembad van Sint Maartensdijk zijn wel betrapt. Ze kregen een waarschuwing. Sommige inwoners van Tholen gaat dat niet ver genoeg. Ja, straf geven natuurlijk. Tuurlijk, dat ga je toch zo niet laten doen. De andere week doen ze het weer. Strenge toezicht, maar op een gegeven moment je kan maar moeilijk voor elke straat een politie natuurlijk gaan inhuren. De gemeente wilde verder niet op ingaan, zegt er niet over te willen doorzagen. De politie wil er wel wat over kwijt. Die zegt dat het niet alleen illegaal is, verboden, maar ook gevaarlijk. Als je bijvoorbeeld in het donker in het ondiepe duikt en je kunt verwonden. Hoe vaak het voorkomt kan de politie niet zeggen. Dat houden ze niet bij. Dit is de Queen of Hearts, een roeiboot waarmee 4 dames, die zichzelf de Atlantic Duchesses noemen, 5000 kilometer gaan roeien, dwars de Atlantische Oceaan over. De 2 Zeeuwse bemanningsleden kijken met nuchterheid uit naar de tocht in het kader van de Talisker Whisky Atlantic Challenge. Ja, het is gekkenhuis, maar we zijn allemaal dol op roeien. En we dachten, ach, als je op de Waddenzee kan roeien, Veersemeer, Noordzee, dan is de Atlantische Oceaan aan de beurt. Op zee wordt constant door 2 dames geroeid. En dat in sessies van 2 uur. En na 2 uur heb je een soort van pauze waarin je probeert te eten. Dus we moeten ook voor de 55 dagen moeten we eten meenemen. Een groot gedeelte daarvan is gevriesdroogd. Wat je eigenlijk dus klaarmaakt met wat warm of koud water. Eventjes laten staan, roeren en bon appetit. Er zijn 2 slaapcabines aan beide kanten van de boot. Voor toilet is echter geen ruimte. We hebben een emmer. Ja, we hebben een emmer. 55 dagen op elkaars lip met alleen water om je heen. Dat is best een uitdaging op zich. We zitten straks met elkaar opgescheept en er zal heus wel eens wat gaan gebeuren. Maar dat spreken we af. We mogen even een half uurtje per dag lekker zeuren tegen elkaar. En daarna moet het maar gewoon weer klaar zijn. Maar je weet, we hebben elkaar nodig. Ja, en even uitstappen is er niet bij, hè? Ja, precies. Je mag wel even gaan zwemmen, maar er schijnen nogal haaien rond te dobberen. Ja. Dus laten we dat maar niet doen. De dames vertrekken 12 december en hopen met de tocht geld binnen te halen voor onderzoek naar hartfalen bij vrouwen. Door corona werd er een half jaar niet gespeeld in officiële competities. Vanmiddag weer wel Hoek tegen OFC.
Voor de eerste kwalificatieronde van de KNVB-beker. En dit gebeurt na 7 minuten. OFC op 0-1 door een goal van Niels Springer. Slechte start voor Hoek. Dit is Suleiman. Nog binnen de 25 minuten opnieuw Springer. En dat betekent 0-2. Wat een domper voor Hoek. 2 fouten in de verdediging, 2 kansen voor OFC en dat betekent 0-2. Krijgt Hoek kansen? Jazeker. Via Steve Schalkwijk, de van Goes overgekomen topscorer. Maar zijn vizier staat nog niet op scherp. Hoek dringt aan in de tweede helft. Een kopbal van nieuwkomer Niels de Pauw belandt op de lat. Weer een kans voor Hoek, maar opnieuw geen goal. Ongeveer een kwartier voor tijd. Een rush van Erwin Fransen. Fransen gaat neer. Penalty, zegt arbiter Niels Boel uit Vlissingen. Dat is natuurlijk de ideale kans voor Hoek om terug in de wedstrijd te komen. En dat gebeurt ook. De eerste officiële goal van Steve Schalkwijk in het shirt van Hoek. De club heeft dan nog een kwartier, krijgt veel kansen, maar loopt in blessuretijd tegen de 1-3 aan. Joel Donald zorgt ervoor dat OFC verder gaat in het toernooi van de KNVB-beker. Hoek is uitgeschakeld. Dit is uiteraard het laatste weekend van de maand en dat is aan de wisselvallige kant. En ook een beetje koel met die maxima rond de 18 graden. En door de buien van de laatste tijd wordt het zeker ook geen droge maand. Wel was het erg warm met een gemiddelde waarschijnlijk van 2 tot 2,5 graden boven normaal. De buien zullen zich vannacht trouwens vooral in de kustgebieden ophouden. Zeker ook West-Vlaanderen kan vrij veel regen krijgen. Mogelijk 10 tot 15 mm nog tot aan de ochtend. Want er is een noordwestenwind van 7 8. De minimumtemperaturen lopen uiteen van 13 tot 15 graden. Morgen is er vooral in de ochtend en in het begin van de middag nog kans op enkele regenbuien. In de loop van de middag komen er meer en ook bredere opklaringen uit het noorden en morgenavond is het droog. Maxima dus rond 18 graden en windkracht 4 tot 5 erbij. Begin volgende week zitten we in een veel betere fase. Een hoge drukgebied ligt dan in de buurt. Het is vrijwel droog, misschien valt er maandag een kleine bui. Maar er zijn vooral veel opklaringen en wat stapelwolken en het wordt langzaam ook wat warmer. Tot zover het korte Zeeuwse nieuws en ook het korte weerbericht van deze zaterdag. Zometeen het Zeeuwse weekoverzicht van het belangrijkste en opvallendste nieuws in Zeeland van deze week.